Ziet je aanspreekbaar? Ja. Ik dacht dat je de begrafenis kwam filmen. De wat? De begrafenis, maar ik weet niet wat ik doe dus. Hi. Nelly van der Werf. Nelly, Bas van der Zwaan. Ik dacht begrafenis, oh jee, moet ik ook condoleren. Maar... Nee. Oh, Ben je de gooi? oh, is toch? Oh, dan weer ja, dan... zo is straks een liekwagen hier dus. Maar wat uit een liekenwagen dan biedt, dat is toch er werden toch geen mensen begraven? Nee, maar... Oh. Er zal wel een koffietafel zien, weet ik niet. Maar dan nemen ze de overledene meestal toch niet mee? Ik kan ook leeg zien geweest, ik heb er niet in gekeken. Ik weet het echt niet. Hé Nelly, is dat die hobby? Ja, maar waarom zit je niet jaren hier komen kijken toen het nog heel netjes was, want nu zitten we in de rommel. Oh. Als je wist hoeveel mensen dat die foto's maakten en met de kleinkinderen allemaal komen. Echt hoor? 2 jaar geleden heb ik alles eruit gehaald, dan waren dat verven. Dan kwamen ze allemaal aan de deurbel. Hoe zijn die kaboutertjes en die beertjes? Want de kinderen missen ze. Want er stonden allerlei, er stonden ook van die tafereeltjes, hè? Het staat er al jaren, maar ze hollen me alles weg. Och, gangen weg. Ja, serieus? alles weg, ja. Ik tel maar sneeuwwitje en 6 kaboutertjes. Dat kan eigenlijk niet, hè? Daar was er een aan barbecuen en daarachter had ik een varkentje staan. En midden in de zomer was er een keer de kabouter die aan barbecuen was weg met het varkentje. Dus immers het waarschijnlijk naar de barbecue gemotten of weet ik wat, en die had het gewoon meegenomen. Een hele grote geetijzeren roofvogel hebben ze meegenomen. Dus ik wil er eigenlijk niks meer neerzetten, want het is niet meer leuk. Dus het zou je zo maar kunnen zien dat uiteindelijk Sneeuwwitje al hier in overbleef. Ja. Of een van de dwergen. Ik vind het zo jammer dat de ganse buurt, die noemen ze het allemaal Klein Efteling. Oh. En er stond nog veel meer, maar ja, op een gegeven ogenblik weer ze het een beetje zat als ze alles weggooien. Maar alles staat ook nog onder het water, maar dat komt te vroeg, het loopt allemaal nog niet. Alles staat onder het water? Door moet water spuiten, de brandweer de spuitwater, alles spuitwater. Echt hoor? Ja, maar ik ben nog niet zo wiet. Is dat nog niet aangesloten of wat? Nee, ja. Ik moet altijd naar de winter naar kijken of het weer duidt, hè. Even kijken, hè? Maar het was hier altijd heel mooi in orde, maar nu zitten we in de landen, nee. Komt goed. Ah, je kan ze zien, die had inderdaad een likje verf gekregen, hè? Dat ligt aan de ketting. Ja. Komen ze nou naar jaren filmen als het helemaal leuk is? Ja, maar hey, kijk dat eens. Het is nog steeds leuk. Ja, maar nu is het niet meer goed in de verf, want ik heb deze winter niet opnieuw kunnen doen omdat we die scheur gebouwd hebben. Er is nogal wat. Ja, dat wil niks zeggen, maar we hebben een scheur van 70 bij 11 af moeten breken en die is wat knotvol, dus dat was veel erg. Immers laat me geen constante film, daar ik niet van. Ik kan daar niet eens op mijn ogen kijken. Waarom een neigeur? Mijn dochter gaat die achter het huis bouwen, in het kader van ruimte voor ruimte. Ah. Het heeft een jaar of 2, 3 geduurd voordat we alle vergunningen hadden. Ja, zo gaat het. En omdat wij die hele grote scheur af gingen breken, mochten wij een kleinere nier bouwen. Maar weer beperkt, dus die moeten erin kennen. Oh, het is, ja. Maar die scheur van 70 bij 11 zit helemaal vol ellende. Met kabouters? Nee, ik had er een ver voor kunnen. Ik heb jaren meubels opgeknapt. Oh. En er stonden caravans in en een stuk verhuurd. En gereedschaphok, Dus peerdenstallen. half Bolder heeft misschien een kastje van die stoom in ja, Bolder niet zo heel veel, maar heel veel. Ik denk wel 300, 400, ja. En wie deed ze dat dan? Ging ze rommel mee uit de haven om kastjes te scoren en steuren en weet ik wat allemaal? En... Gewoon via Marktplaats, een bieding doen, hier lieg, afwachten, gaan halen. Heel veel uit elkaar schroeven, nieuwe scharnieren eraan, nieuwe sloten eraan. Best echt zo'n handige? Of is een handige mens? Ja, waarom denk je dat hij alles doet? Ja, binnen mens is ook heel handig, maar ja, dat moet werken. Dat moet werken. Nee, ik ben eigenlijk altijd een knommelen. Altijd. Maar ik was toevallig achterom bij een waterput en je pomp aan het sloten. Maar... Oh, die sloot even de pomp aan op de put. Ja, het wordt weer tijd, hè? Denk ze dat er langzaam aan, ik ben achterom bezig. Ik kan niet alles tegelijk. Kijk, ik heb er 8. Dit uit het niet meer en dit uit het niet meer. Allebei de ringvingers, wie kan dat dan? Ja, we hebben peerd en die gaan ze wel eens longeren. En ik zeg altijd, wat ik vast heb, laat ik niet los, maar soms moet ze beter wel loslaten.
Ja, we hebben het er een keer, niet zo ver even af, hebben we er een keer die doen gehad. het Die had het bloed in de hand staan, Ja. want dat peert was op hol geslagen. En die hoe je ook niet losloten. Ja, ik En laat dan- ook niet los, maar dat kostte me 2 gebroken vingers en door nog een gebroken vinger. Dus, maar ik laat niet los wat ik vast heb. Maar waarom is dat, hebben ze dat niet goed gezat dan of zo? Of, Jawel, dan hebben ze geopereerd, dan hebben ze door een schroefje ingedraaid en door een schroefje ingedraaid. Maar volgens mij zien ze vergeten Formule 4 erin te doen. Wat is dat? Olie. Oh. Hallo! Werken niet. Oh, ze doen het niet meer. Die komen ook altijd met een klein kikker, binnen dagelijks kijken. Oh, leuk. Binnen Dat dagelijks. zien sportievelingen. Die Ja, maar die wandelen wonen veel. even lang bij, maar die hebben een paar kleinkinderen en die komen niet altijd in de tuin. Die lopen hier noord iedere dag rond. Die Hey, maar kleinkinderen wonen er maar. misschien moeten we dat even uitleggen. Doe zij eens net, wie het? Longeren? Longeren, joh. Longeren? Longeren. Longeren. Dat is een peert rondjes laten lopen aan een lange touw. Ik heb dat wel eens gezien. Dat doet ze maar voornamelijk met peert die nog niet echt goed bereikbaar zijn. Om ze een beetje op te voeden dat ze alles netjes gaan lopen. En ze een beetje meug te maken voordat ze erop kan skroepen. Op concoursen zien ze dat ook altijd. Dat ze eerst even de pittige peert even een half uur longeren. Om de eerste petroute te halen. Zodat ze niet direct wie de feuerweer gewoon als... En wij kopen heel dag jonge peer, dus die moesten longeren. En, ja. En bij deze dag toen ik doe een hele dikke handschoen aan. En gebeurt me dat deze keer niet. Maar we kwamen even klein. maar dit is best wel een powervrouw, best ik. Ik lik linkers, ik doe alles. Het begint met gebuitertjes die ze zelf opverft. Dan denk ik van, joh, dat is een knutseleerke. Normaal doe ik het iedere winter opnieuw, maar dit jaar is er niet van gekomen. En het gras heeft natuurlijk ook geleden afgelopen jaar, hè, door de drukte. Nee. Want dat helpt de brandweerman alleen niet bij, neem ik aan. Ik weet niet of jij wel eens van e-mail hebt gehuurd. De wat? Die grote witte worm, die e-mailt is meer. Zien dat die voor de wilde zwijnen ook zo hier op afkomen? Ja, en de vogels. Ja. En dat is vorig jaar overal een ellende geweest. De vogels die pikken die roet, die zitten zo diep onder de grond. Ja. En die maken echt grote gaten. En ga je de vogels wegjagen, maar eigenlijk helpen die dicht, want die holen die iemand uit de roet. Het is nooit zo erg geweest als vorig jaar. En ik denk dat dat door de drukte gekomen. Dus overal is binnen het gezond kapot gegaan. Komen die door de drukte ook wat meer naar boven dan? Dat zijn de larven van de langpootmug en van bepaalde kevers. Dus we hebben het wel opnieuw ingezet, maar ja, nu zitten ze met ooienstukken. Het komt erop neer dat we alles een keer moeten doen en opnieuw aan moeten leggen. Maar nee, dit jaar. Maar ik neem aan met de tractor en de fres dan, of niet? Doen. Of een klein fresje? Met de hand? Hallo! Is alles handarbeid. Echt hoor? Is alles Godsamme, heeft ik zo'n goede ruk? Nee, dat is ook niet? Nee, in 2005 werd ik aan de rug geopereerd, dus dat is helemaal naar de maan. De storm kan ik altijd op knieën zitten. Ik kan me niet meer bukken. Maar ik doe alles op knieën. Net wie het geen aankwam lopen, zoek zo dat kniebeschermers om mij. Heb ik niet gezien. Ik heb wel gezien dat ik zeg tegen die jongens, volgens mij zien we gespot, want die keek ze om de hoek en dan ging ze direct weer hoog. Ik dacht dat je naar de begrafenis ging, dat je door met veel was. Ik dacht, dat is misschien wel een beroemdheid overleden, weet ik veel. Omdat er 2 mannen in het zwart bij horen. Doe ik ze van, die gewoon vast naar de omdat begrafenis. je de auto neerzat en omdat je begrepen was te filmen. Ik denk, ach, dat zal wel een of andere kunstenmaker of kunstenaar doen het zien. Gebeurt dat wel eens, dat mensen dan hier op de plaats parkeren? Die plaats ligt er pas sinds een maand, 6 weken. Oh, dus ergens, ja. Dat was hij. Oh, dus wat doet je nou? Dit moet allemaal nog tuin weer opnieuw. Ah, en dan komt toch een peurtje in of zo, hè? In die 2 banaantjes die er stonden? Ja. Ja, maar dit moet allemaal nog terug. Dat moeten we allemaal opnieuw. Wanneer ben je begonnen met de kabuitertjes en de beeldjes? Toen ik mijn eerste kleinkind kreeg, wie dan een jaar of 2 was, dat is inmiddels 9. Dus ik denk 7 jaar geleden. Ik was dat met hele kleine dingen. En toen ga je ze via Marktplaats ergens een beeldje halen. En dan zeg ik, oh vind je die leuk, we hebben nog veel meer troep staan, dus neem maar mee. Maar het is allemaal in hele slechte staat. En dan begint ze maar te knutselen. Eerst repareren en dan werden die heel mooi geverfd. Maar ik kan bijvoorbeeld met een gezicht van een beeldje kan ze alle week bezig zien, want die hebben ook allerlei verschillende kleuren om het zo natuurgetrouw te maken. Alleen de witte dat helpt niet, want er komt constant water overheen, dus dat wordt altijd smerig. Maar
Maar ga je moeten komen wie de brandweer was en manneke Pisteter, die zijn allemaal op water aangesloten. Die is op water aangesloten. Maar volgens mij heb je geen roes in het water. Anders zou je die twee witte persoonlijkjes, typjes, die zou je dan wel hartstikke groen zien. Ja, dat is meestal... Ja, nee. Of is het geen grondwater? Jawel, we hebben er een pomp liggen, maar die geeft heel mooi water. Daar kan ze zelfs de auto mee wassen, dus dat is heel mooi water. Dat bedoel ik. Daar zou je mensen jaloers op kunnen zien. Je ziet de vreugd. Je ziet echt de vreugd. Ja, maar... Over 2 weken dan is het allemaal weer mooi. Ja, maar we maken nu eenmaal geen afspraken. Want dan is de spontaniteit weg. Dat zie ik. Hè? Dus, ja, nou, kijk dan, anders hadden we... Wordt ze misschien niet toes geweest als we hier over een mond lang en dan Zit je van L1 of zo? Ja, ja. Ik kijk eigenlijk nooit televisie, dus ik ga het niet. En als we nou zeggen van dat ze op televisie komt, vooropgesteld dat ze het goed vindt dat we het doet zenden. Ik ben de moeilijkste niet, dat weten ze. Daar die indruk had ik al. Echt niet. Moest er nog een rijbewijs of paspoorten zien dat ze in ieder geval wets van met wissen van doen is gehad? Wat maakt dat doet? Je zit gewoon vriendelijk, dus dat maakt niet zo. Vriendelijke mensen kunnen ze altijd helpen. Maar als je een tas koffie wil achter hem, ga je het ook. Ja? Kijk door. Geweldig. Kom bij. Och, een mens naar mijn hart.